Goeie. Hoi hoi. Goeiedag. Dode bij de dino's. Ja, zeker. Ja, maar het is inderdaad heel apart. Ja. Dus, maar wel leuk. Ja. Want jij hoort hierbij? Of, Nee, helemaal niet. Ik kon gewoon wat ophalen. Oh, zo. Ik had op iets geboden en dat had ik gewonnen. Dus dat kon ik vandaag even oppikken. Ja. Je komt hier zo aanrijden en denkt eerst met die dino's even op een Ja, foto. voor die dino's. Ja. En mijn vader heeft een soort van pretpark gebouwd voor onze kinderen. Dus ik zei al tegen mijn vader, dat is wel wat voor in het pretpark. Dus misschien dat je deze later ook nog mee. Daar dan hopen. Nee, ja, het zou zomaar kunnen. Wij reden hier Sadel Ja, en dan sjuste van het dik eigenlijk al steen. Hè? klopt. De dino's. Ja, Wel een apart gezicht eigenlijk. Hè? het is wel apart. Ja. Hoe kom je hem onder dino's? We hebben geïmporteerd. We hebben ooit. We hebben allemaal uit China gehaald. En dan gewoon per skip Hier, een schip hierheen, en dan opbouwen, vooral die grote dan. En dit ding is in 3 delen. En nou ja, zo staat het hier. de Chinese dino. Chinese dino's. Ja, klopt. Zo is het eigenlijk wel een beetje. Ja. Is het een werk om ze nog in elkaar te zetten? Nee, dit is gewoon allemaal van ja, we moeten de box in natuurlijk. Er zit een motortje in, die moet je allemaal even aansluiten. En nou ja, dat is het eigenlijk. Nou ja, en daar staan ze. Als sanocist, wat denk je dan? Ik vind het wel mooi. Ja? Ik denk de meeste mensen wel hier. Ik bedoel, je rijdt hierheen, je rijdt hier langs, ze staan, ze komen kijken. Ja, kinderen, even op een foto. Heeft zelf ik wat met dino's? Vrij weinig. Ja. Nee, het is gewoon puur, nou ja, voor leuk. Daar komt een beetje op neer. Geslaagd? Ja, zeker. Ja. Dit is dus de naaie onwinst. Een jeep, ja. Dus ja, zijn we blij mee. Dus nog geen dino? Nee, nog geen dino. Nee.